nooit zo mooi best. Ja, nou, dat is net helemaal weer. Waarom heb je hem zo'n soort boeken? 15, 16 jaar geleden ben we daar maar begonnen. Maar ja, dat gaat elke keer omheen. En we krijgen een soort boeken van recreanten, maar ook van omlezende plakken. En wat had je meer? Is dit een bibliotheek? Wat is dit? Het lijkt er wel hartstikke wat Nou, op. Je moet het eigenlijk een tweedehands boekhandel van Goede Doel, zo moet je het zeggen. En wat is dat goede doel? Concordia, uw plaatselijke vervaren hier. Daar ben we hartstikke geweest mee. Ik ben er zelf al 20 jaar lid van. Dus ja, en dat is een stuk van je leven geweest. En die helpen wij samen met deze boeken die we oerlijk krijgen, om geld om te besteden. Ik ga er even bij op een stoel zitten, ja? Hier. Dat in toon laten. Is jouw man zo gek van de muziek? Ja, dat speelt als een reden theater in leven binnen. Ja, hij zit ik nog met 2 seniorenorkesten. En volgens mij hij ook wel een fleurige man. Ja, zeker. Hij is altijd op 3. En ik wil even een grapje. Ja. Genoeg? Prachtig. Hoor je hem ook van lezen? Ik wel. Ik net. Ik lees eigenlijk nooit een boek. Heb je nou een goede tip? Nou, een goede tip. Nou ja, de Friese boeken, dat verkepen toch aardig minder dan Joden, je buurs. Nou, dat is net een tip. Nee, dat Maar is... kom je langs een mooi boek, dat moest een tip, ja. Ja, Dan moest je een beetje reclame maken, jong. Ja, prachtige boeken, 2000 boeken. Ja, 3000 ben je wel. Maar dat vind ik wel mooi, want Joost is het 2000 prachtig mooie boek, maar je hebt er net hier van lezen. Nee, maar weet je dat dan? de meesten zeggen ze nu dat je komen, wat hij hem je mooie boeken staan. Nou, dat is dan wichtig. Hans Wiegel, dat weet ik een goede klant van ons altijd. Oud-commissaris van de Koningin doen nou. Dat weer vaste klantbeurs. Ja. Ik kwam hier regelmatig en dan kocht er boeken, even nog een koffie. En nou, dan gingen we naar huis daar. De allereerste keer dat hij belde, dat al jaren lient. En toen ging de telefoon en ik neem de telefoon op en ik zei mijn naam. En toen zei die oren, die zei het met Hans Wiegel. Nou, ik zei, dat is zeker een grapje, zei ik. Maar nee, hij zei, je spreekt met echte Hans Wiegel, hoor, zei hij. Nou, van toen nou, het er verschillende keren altijd bij geweest. Ja. Dus je heb ik bekende klandizie. Ja, Ja. dan ben ik wel een beetje grutskop. Nou ja, de broek zit de meeste wel in de reclame. Oh ja. Is dat mooi? Ja.